Daar valt Rekka, wie is er allemaal snelst betrokken? We zien dat Davis en Smit heel goed weg zijn, maar ook Timmer is goed weg. Maar dat lijkt toch weer Roland Davis te zijn, de te kloppen man in deze competitie. Hij pakt hier de koppositie, Timmer mee op 2. We zien dan aansluiten nou op een derde positie. Nick Smit en Kees Schoonenkop mee op 4. We zien Laaien op 5 klappen, top 6. We zien de Brakke pas op positie nummer 7. En dan zit hij toch wat verder achter, maar pakt hij een goede bocht en schuift hij door naar positie nummer 5. En wat komt dat dan? Kan hij nog een plekje opschuiven? Ook Keulig in het veld, de hele dag wel op positie nummer 8. Maar voorlaag legt hij eens een lostprint zo. Met de 9-33 scoort alleen maar eentjes vandaag. En dat hij heel veel heeft aan deze competitie. En dus de terechte kampioen Roland Davids. Voor Lasten maar op 2. En de derde plek naar de derde klasse met Nick Smit. Stel ik al u voor.